CDA en VVD binnen het vertrouwen in de FNP verlen. Nadat die partij voor in de week op het laatste moment tjen zo'n winning in Iselmar stemde. Dat wie tjen de Jeddermaker afspraken in, vonden CDA en VVD. Een breuk met de FNP en exit-wethouders Dirk Dirks en Dirk Stoker. Een moosje van wantrouwen moest rond de post komen om zich echt voor te krijgen. PvdA, GroenLinks en D66 gingen naar mij. 18 stemmen voor en 11 stemmen tegen. Daarmee is de moosje ongenomen. Ik vanzelfs graag deze termijn in ieder geval aanmaatje wilt. En dan is het gewoon heel spittig. Het is net zo dat ik nou totaal verslaan is en zielig en sneu. Hè. De wereld draait terug bij Zoom, dus er zijn uitdagingen. Maar het is natuurlijk wel jammer. Want je wordt je net wethouder om na 2 hele maand weer naar je werk te zitten. Het CDA en de VVD wonen de stemming nog voorkomen, maar dat zit er net in. Wij hebben de FNP gevraagd om hun wethouders weer om te trekken uit het college. Nou, dat hebben we 2 keer een oproep dienen in de eerste en tweede termijn. En daar is geen gehoor aan joen. En dan moesten we wel een motie inzien, helaas. Uw wethouders zijn net miswist, die zijn net fout wist. Die mensen hebben hartstikke goed hun werk gedaan, werken in een goed team. En nu maken ze fut en dat is zoer. 12 van de 4 wethouders in de gemeente binnen nog voort. Dat betekent dat het college op het stuit wel zitten blijven kan. Intussen moet er wel een nijcollege vormen worden. De eerste gesprekken waren van de morgen gelijk al vierd met een nieuwe verkenner. Roelof Bos uit Veenwouden. Wethouder daar. Oud-wethouder daar. Dante Mediel, helemaal goed. Ja, hij heeft zijn agenda behoorlijk vrijmaken, dus wij willen snel erop pakken. Maar wij willen echt zorgvuldig. Wij vinden ik belangrijk, deze jongen, een soort emotie, gevoelens, dat moet ik een plak hebben. Dat moet ik een plak hebben in de verkenningsfase. Daar moet je net doorheen gaan, want dan ren je het aanstaan weer op. Dus het is heel wichtig om daar eerst goed bij stil te staan.